Paraplu's, paraplu's en nog eens paraplu's. Dat is het beeld juster in Ruisterveen. Want de echte hutfietsleefhouder jouwt niet om een beetje rein. Wat er de kans krijgt om man te zien, lik als Laurens ten Dam, Liewe Westra, Bauke Mollema en de winnaar van de laatste Tour de France, Christopher Froome. Nee, al die rein is vooral vervelend voor de hutfietsers zelfs. Want wetter betjut gladens. Bauke, wat kunnen wij van deze jongen verwachten, maar dit waar? Ja, dat is een goede vraag. Dit is voor niemand echt lekker natuurlijk, maar het hoort erbij en we gaan het zien. Je mag er maar om tekenen. Ja, inderdaad. Het is wel een stuk gevaarlijker natuurlijk, maar we zullen wel niet extreem hard door de bocht gaan, denk ik, hoop ik. I just hope we can do a good race and it doesn't get interrupted too much by the weather. You are going to enjoy it. I'm gonna try. Good luck. Thanks. Je zoenen dus denken dat er net al te hutfiets werd. Maar zij is het net. Zo nou en dan jouwen de man flink gas. En dan is het vooral hoopje dat er net iemand onderuit gaat. Hey, maar goed is de paraplu mooi om haast. Ja, het is daar een beetje. Is het net gevaarlijk voor die man om te fietsen met zo'n leer waar? Ja, dat denk ik wel. Ik hoop net dat er een onderuit wordt. Alle deelnemers lieten haar bewust van die gladens. Uiteindelijk zal Eltse niet veilig over de eindstreep komen. Dan naar de finale. In de laatste ronde gaat de strijd om een winst tussen Bauke Mollema en Chris Froome. Het is uiteindelijk de Ljouter die het als eerste door de finish gaat. Mollema pakt de winst, Froome wordt tweede en Liewe Westra pakt de tweede plak.